juist in kruiden, in stenen en in homeopathie. Net in de GGZ. Want die willen die alleen nog maar in de normale maatschappij stoppen. Door is dat in jeugdtrauma's oplost kunnen worden met Sint-Janskruid. Shamanisme, dat is meer die ding. Of een leefgroep, of misschien toch die chakras maar eens nijlen te zien bij de chakrafotograaf. Inentingen? Nee, dat is niks voor die. Er zit immers kwik in en iedereen weet dat dat gevaarlijk is. Do bist zo apart, do twijfelst zelfs als het wel van dit universum bist. Do hast op internet lezen dat dat ken. Do bist oors. Do hast nooit ergens bejaard en do vielst die nergens helendal op die gemak. En tijdens een nacht wekker van de drugs hast do een keer een geest zien. Die pad is die onbekend en niks liek het die echt te lukken. De tarotkaarten die elke dag lijst, die litten die zien, dat is iets mast verhoorje. En op internet komt er alleen nog maar jipper in. Op sites waar voormalig dwarpsgekken elkaar vinden. En hij nog een nacht wekker van de drugs en te jip in het internet zien, wie sto het zeker. Do bist wekker worden. Do sjos de complotten van de vrouw steeds duidelijker. En het is die missie om oormeesken ek wekker te maken. Dus nou spamst do op Facebook, op WhatsApp en op Instagram de ene complottheorie naar de oren. De begint misschien in eigen kranten of YouTube-channel. En dit alles onder het mom van wut wekker meesken. Die zelfverzwarging wordt steeds minder. Want dat is toch alleen nog maar uiterlijk vertoon. Dat is toch net meer nodig. Wetenschappelijk onderzoek vies toch nou onzin. Think zelf naar meesken, schreeuwt toch nou om het hutst. 5G veroorzaakt corona. Bill Gates had het verzonnen om nog rieker te worden. En als er een vaccin komt, dan wist ook zeker dat er wat in zit. Een chip of zo. Nee, niet voor die vaccins. Want to bist wekker en de rest nog net. Meesken, wordt nou eens wekker. Maar leven, misschien moest ook gewoon eens wat meer sliepen.